Hallo allemaal en welkom bij Doe Het Zelf Ideeën. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe je zelf deze tassen kunt maken. Van die tote bags. Je ziet ze momenteel overal, want ja, plastic tasjes gebruiken we niet meer. Willen we niet. En ik heb deze zelf gedecoreerd, dus ik heb zelf de tekening erop gemaakt. En ik ga je laten zien hoe je de tas zelf maakt, stap voor stap. Wat ook prima te doen is voor beginners, omdat je vooral veel rechte stukken naait. En ja, hoe dat dan gaat, laat ik je nu natuurlijk zien. Dit is wat je nodig hebt. Stof natuurlijk. Je kunt katoen gebruiken of linnen. In ieder geval een goede stevige vaste stof. Als je jersey of zo gebruikt of iets elastisch, dan zakt de hele boel uit als je wat zwaars in doet. En dat is natuurlijk niet de bedoeling. Dan heb ik nog wat decoratiespullen daar liggen. Ik heb mijn schaar, een veiligheidsspeld. Daarmee gaan we straks weer van alles keren. En dan deze spelden. Aan het einde ga ik hem dan decoreren. En daarvoor kun je verschillende materialen gebruiken. Je kan echt zulke verf gebruiken. Of gewoon van die stiften. Die heb ik hier zo ook liggen. Dat laat ik helemaal aan jou over. Je kunt ook je tas blanco laten natuurlijk. Maar ik ga hem versieren. Het patroon is heel simpel. Ik heb hier maar een paar stukken liggen. Het grootste deel is 90 bij 40 centimeter. Daar heb je één stuk van nodig. Dus dat is het grootste deel van je tas. En die 40 centimeter, dat is de breedte. 90 centimeter, dat wordt uiteindelijk de hoogte. We gaan hem dubbel klappen. Dus aan de onderkant komt geen naad, dat is gewoon een vouw. En er valt nog wel een klein stukje stof weg hier en daar, omdat er natuurlijk naden in komen. Maar in principe is dit de afmeting die ik gebruik. En hij wordt dan ongeveer deze grootte als uiteindelijk alles klaar is. Als je geen stuk hebt dat zo groot is, dan kun je natuurlijk ook twee keer een stuk van 45 centimeter nemen. Dat stuk van 90 is natuurlijk het makkelijkst om in tweeën te doen. Dan zet je een naad in de onderkant. Dus dat is het hoofddeel van de tas. En dan heb je natuurlijk hengsels nodig. Die zijn 8 bij 80 centimeter. En ik heb gewoon stof gepakt. Maar je kunt ook bijvoorbeeld een band ervoor gebruiken. Je hebt er in ieder geval twee nodig. Eén aan elke kant. En die 8 centimeter die ik hier zo heb, dat komt straks dubbel te liggen. Dan is 4 centimeter. Dan raak je nog een stukje kwijt vanwege het naaien met de zoom en alles. Dus je hebt twee keer dit nodig. 80 centimeter is dan de lengte van de hengsels. En van die 8 centimeter gaan we nu een stukje minder maken. Hij wordt dus een heel stuk minder breed, bedoel ik. Ik heb echt een talent om dingen op een rare manier te zeggen, maar goed. Ik heb dus twee stukken, die ga ik niet op elkaar leggen. Die ene houden we dus eventjes daar. Ik heb nog wat draadjes hier zo en dat is heel normaal voor dit soort stof. Maar het is wel irritant, dus ik probeer ze een beetje uit de buurt te houden. Dan ga ik hem zo dubbel vouwen. Dus die 8 centimeter die ik had, die gaat dubbel en dat wordt nog maar 4 centimeter. Je ziet hierbij niet goed wat de binnen- en de buitenkant is. Dus het maakt eigenlijk niet zoveel uit hoe je hem dubbel vouwt. Als jij een stof hebt met een patroon erop, dan is het natuurlijk veel makkelijker. Bij deze maakt het eigenlijk vrijwel niet uit. Als ik dit zo dubbel gevouwen heb, dan moet ik het natuurlijk vastzetten langs de lange kant. Dus hier langs helemaal naar beneden. Tot je aan de andere kant bent natuurlijk. En ik zet hem eerst eventjes vast met spelden, want anders gaat het schuiven terwijl ik ermee bezig ben. En dat is erg jammer. En hier zo ga ik eventjes wat extra heen en weer. Die zijkant blijft open. Als dat gedaan is, dan bevestig ik mijn veiligheidsspeld aan één uiteinde. En daarmee ga ik dit hengsel keren. Dat gaat wat makkelijker dan met alleen vingers. Dus ik stop zo die veiligheidsspeld erin en die duw ik stukje bij beetje erdoorheen. Het eerste stukje is nog wel een beetje priegelen, maar verder gaat het dan wat makkelijker. Als dit gekeerd is, dan leg je deze naad zo aan de zijkant.
hij moet wel precies goed plat liggen zo. En hij wil soms wel eens naar binnen glippen. Maar dat gaan we tegen door dit straks vast te stikken als de naad helemaal aan de buitenkant hier naar boven gedrukt is. En om het wat mooier te maken, stik ik dan hier zo ook nog een naad erin. Dat is geen functionele naad, maar gewoon een mooie. Zo ziet het er dan uit. Dit doe je met allebei de hengsels natuurlijk. En dan zijn deze in principe al klaar. Ze blijven zo in dit model. En ik zei net dat die andere naad niet functioneel is, maar die houdt natuurlijk het hengsel zo een beetje plat. Je kunt hem nog eventjes onder het strijkijzer leggen, want zoals je kan zien zit er wat kreukeltjes nu in, maar op zich is dat niet heel erg. Dus dit zijn de twee hengsels. En nu gaan we verder met de tas zelf. Dus ik had een behoorlijk groot stuk, 90 bij 40. En dat gaan we dan dubbel vouwen. En dan blijft er 45 bij 40 centimeter over. Even controleren dat het goed op elkaar ligt. En daar waar de vouw zit, dat wordt dan straks de onderkant. En ik heb dan weer de mooie kant, voor zover dat gezien kan worden, hier zo liggen. Ik ga straks deze rand volgen met de naaimachine. En de andere kant ook. Ik ga er een Franse naad inzetten. Ik geloof dat het zo genoemd wordt. Heb ooit een keer in een andere taal zo gelezen. Dus ik heb zo dit helemaal vastgezet. Dit is dan de zijkant. En de andere zijkant wordt natuurlijk ook gesloten. Dan is de tas eigenlijk klaar. Je zou hem zo kunnen gebruiken. Maar dat gaan we nog niet doen. We gaan hem even wat mooier maken. We hebben hier zo dan de binnenkant. En ik wil dit zo hebben dat de naad hier te zien is. Als die gekeerd is, dan komt hier de naad op deze manier te liggen. Dus hier zo hebben we dat extra stukje uitstekende stof. Als we de tas keren en dat willen we een beetje wegwerken. Dat kan dan met zo'n Franse naad. Dus we leggen de naad weer echt precies zo aan de zijkant. En dan gaan we straks een tweede naad daar langs hier zo recht naar beneden zetten. En die werkt dan zeg maar dat stukje stof dat ik net aanwees weg. Dus we gaan een stukje verder van de rand af zitten met de naaimachine straks. Dit stukje hier zo waar stof zit, dat slaan we over. En daarnaast komt dan een naad. En dit is dan echt volledig wegverwerkt, want dat zit dus tussen twee naden in. En dat heeft ook als voordeel dat dit nergens achter kan blijven haken. Het gaat niet meer rafelen. Het is een beetje, ja, weggewerkt zoals ik zei. Het ziet er wat mooier uit. Het is wat functioneler. Je tas blijft wat mooier. Aan de andere kant doen we trouwens precies hetzelfde. Dus eventjes controleren of alles precies goed ligt. Naad eventjes op de goede positie en dan een stukje van de zijkant af, een rechte naad. Als je dan klaar bent, ziet het er zo uit. Hier zo loopt de naad. En hier zo zit dan de zijkant. Als je hem tegen het licht inhoudt, kun je de stof, volgens mij zie je hem zo ook op de video nog, kun je het zo aan de binnenkant zien zitten. Dus daar was dat extra stukje stof dat uitstak, dat is weggewerkt. En als je hem dan hier zo opent, of keert, dit wordt dan de buitenkant, je ziet hier helemaal niks van. En ook hier zo is het gewoon mooi netjes. Dat kan dus niet meer gaan rafelen. En dan kan je hem gewoon gaan keren en gebruiken zoals je wilt. Kijk, je hebt wel eens als je je sleutels ergens ingooit, dat zijn over het algemeen scherpe dingen, dan kan het gaan rafelen als je de naden zo niet een beetje wegwerkt. Hier zo heb je trouwens van die uitstekende stukjes nu op dit moment. Dat is niet erg, die kun je er zo uithalen en anders gaan ze er vanzelf uit. Je kan ze wegknippen. En als dat gedaan is, moeten de hengsels er natuurlijk nog even aangemaakt worden.
En daarvoor ga ik eerst hier zo met deze zoom bezig. Dus ik pak de bovenkant en die vouw ik 2 keer om naar binnen. Ik leg daarvoor eerst deze zijnaden, zo. Even dezelfde kant op en dan ga ik vouwen. Dus zeg maar 1,5 centimeter en dat nog een keer. Ik laat hem eventjes zo zien, vanaf deze kant. Dus eerst zo en dan nog een keer naar binnen vouwen. En dat wordt natuurlijk ook aan de andere kant gedaan. En die zoom, die naad, die houden we zeg maar even aan als richtlijn, zodat het een beetje mooi netjes wordt, dus op die hoekpunten. Je kunt hem ook eventjes onder het strijkijzer leggen als je zo de vouwen gemaakt hebt, zodat die vouwen wat beter blijven zitten. Of je kunt je spelden gebruiken. Ik heb hem zo vastgezet onder de naaimachine, zoals je hebt kunnen zien. En dit is dan wat netter afgewerkt hier zo. Dat zit aan de binnenkant. Blijft bijna geen stof over waar je achter zou kunnen blijven hangen. En het enige wat we nu nog moeten doen, wat echt nodig is om een tas te hangen, ik heb het niet over decoreren, is het vastzetten van de hengsels. Die moet je gewoon daar eraan vastzetten waar jij ze wilt hebben. Je kunt ze heel ver uit elkaar zetten, heel dicht bij elkaar. Dat laat ik helemaal aan jou over. Ik vind het altijd wel mooi als het een beetje symmetrisch is, niet te dicht op elkaar. En om te bepalen waar ik mijn hengsels wil, vouw ik altijd eerst de tas dubbel, zodat de zijnaden op elkaar liggen. En dan kan ik zo precies het midden van de tas vinden. En dan kan ik hier gaan kijken wat een goede plek zou zijn. En zo worden ze wat gelijkmatiger erop verdeeld. Ik zet meestal een speld in waar ik denk dit is een goede plek. En daarbij is het belangrijk dat je hem alleen aan 1 stuk stof zo zet, want anders dan maak je de tas dicht. Ik heb hem opengevouwen en nu kijk ik dan altijd nog eventjes van, vind ik dit oké? Want soms is het toch een beetje verraderlijk op basis van een dubbelgevouwen tas om te bepalen of het hengsel naar je zin is. Ik vind hem prima zo, dus ik ga mijn hengsels vastzetten. En dat doe ik zo door hem aan het uiteinde dubbel te vouwen. Dan heb je ook een wat nettere kant hier zo. Dit rare, rafelige kantje, dat vouwen we dus naar binnen. Dat zie je niet. En dan wordt hij zo vastgezet. Je kunt hem ook aan de binnenkant vastzetten. Ik vind het zelf wel wat hebben als het aan de buitenkant zit. Binnenkant is ook een optie, weet je. Dat maakt heel weinig uit. Dus dat kun je gewoon zelf bepalen. En hier zo, dit kleine stukje dat we dus omvouwen. Dat moet naar binnen gevouwen worden. Dat kun je ook eerst nog even heel voorzichtig vastzetten. Als je dezelfde lijn volgt als eerst, dan is dat niet zo'n probleem. Ik zet hem daarna met een speld precies waar ik hem hebben wil. En ik doe dat zo dat hij niet over die zoom uitsteekt. Ja, weet je, het kan wel. Ik vind het niet zo mooi als het hier helemaal zit. Je verliest dan wel een heel deel van je hengsel, maar het kan. Ik zou hem zo op 1 lijn met die zoom aan de bovenkant doen. Nou, dit vormpje komt je misschien wel bekend voor als je meer van dit soort tasjes hebt. Ik heb dus eerst dit vierkantje genaaid en daarna heb ik nog die zijwaartse kruislinkse lijnen, whatever, die andere lijnen erin gezet, zodat ik zeker weet dat dit goed vast zit. Ik heb hem toch aan de binnenkant gedaan deze keer. En het maakt niet heel veel uit, zoals eerder gezegd, of je hem aan de binnenkant of aan de buitenkant zo bevestigt. Als die maar stevig vast zit en als je dit vormpje zo naait, dan zit het in ieder geval stevig vast. Als je dit met alle uiteindes van je hengsels gedaan hebt, is het helemaal klaar in principe. Je kunt het als nu gaan gebruiken, je kunt hem weggeven als cadeau, wat dan ook. Maar zoals gezegd, ik wilde hem gaan versieren en daarvoor heb ik je eerder al wat materialen laten zien, zoals stiften. Dat zijn deze hier en nou ja, er staat altijd gewoon op de verpakking hoe je ze moet gebruiken.
Soms moet je dingen eerst wassen voordat je de stiften erop gebruikt. Klinkt soms heel raar hoe je ermee om moet gaan, maar goed, vertrouw altijd de verpakking in zulke gevallen. En met deze kun je behoorlijk precies dingen tekenen. Met verf vind ik persoonlijk altijd net wat moeilijker, maar dat is ook een prima optie. En je kunt natuurlijk maken wat je zelf wilt als je dus dit soort materialen in huis hebt. Deze is trouwens prima wasbaar tot 40 graden. Niet al te warm, maar goed, nog steeds wel prima te doen. Het is wel iets om rekening mee te houden. Voor een tas zie ik persoonlijk niet echt in hoe nuttig dat is. Ik bedoel, ja, je kan deze tassen uiteindelijk wel een keer gaan wassen, maar als je er een beetje normaal mee omgaat, dan was je een tas volgens mij niet heel vaak. Hoe dan ook, een tas kan versierd worden, zoals ik eigenlijk al de hele video zeg. Vooral deze, omdat er dus geen patroon of iets dergelijks op zit. Je kunt gewoon zelf iets tekenen, zelf wat bedenken. Dat vind ik persoonlijk vrij moeilijk. Niet omdat ik niet weet wat ik moet maken, maar omdat je maar één kans hebt. En daarom heb ik hier zo gewoon wat afbeeldingen van internet geplukt, waarvan ik dacht, dat ziet er aardig uit. Die heb ik zo op een klembord liggen en daar heb ik dan de tas omheen geklemd met knijpers. Ik heb hem ongeveer in het midden liggen. Nou, die afbeelding die schijnt best wel door. En nu kan ik er overheen met een van mijn markers. Of eventueel met penseel, wat dan ook. Maar dit werkt zo een stuk beter dan zelf proberen te schetsen. Want ja, wat ik persoonlijk altijd heel intimiderend vind met dit soort dingen is dat als je één foutje maakt, het gelijk game over is. Het ziet er direct niet meer uit. Deze is klaar. Het ging zo een stuk soepeler omdat ik me geen zorgen hoefde te maken over of ik wel of geen fouten zou maken. En je kunt uiteraard zelf helemaal bepalen wat voor afbeelding je op je tas wilt zetten. Ik heb hier ook nog wat andere voorbeelden. Gewoon op internet gevonden van die rechtenvrije afbeeldingen. En je kunt natuurlijk ook zelf gewoon je tekening eerst op papier maken en daarna je eigen tekening onder stof leggen. Dat werkt ook prima. Nou heb ik niet zo ontzettend veel tekentalent, dus ik dacht internet, dat is een betere optie. Maar dit zijn dus de tassen die ik zo vrij snel zelf heb gemaakt. Ik vind ze super leuk. Ik vind het ook wel fijn dat dit beter voor het milieu is dan een plastic tasje. En ik hoop dat jullie deze video leuk hebben gevonden. Als het zo is, laat me dat weten. Geef de video een duim omhoog of laat een reactie achter. Ik hoop ook dat je je abonneert op dit kanaal. En als je dat doet, klik dan op het klokje naast de abonneren button. Dan mis je nooit meer een video van ons. Ik hoop dat je dat doet. Dan zie ik je de volgende keer weer. Tot dan en dag!